Oostburg is de hoofdstad van de gemeente Sluis. Daar ben ik het niet mee eens. Ik vind zelf... Ik weet niet wat de hoofdstad zou zijn van de gemeente Sluis. Maar ik zou niet voor Oostburg tekenen. Ik denk dat de gemeente Sluis geen hoofdstad heeft. Het is de centrumstad. En de bestuurszetel die is in Oostburg. Maar de belangrijkste vergaderingen zijn in Sluis, in het Belfort. Dus het is een beetje verdeeld als het ware. Alle kernen tellen mee. En het maakt samen één mooie gemeente Sluis. Dat klopt, daar ben ik het helemaal mee eens. Oostburg heeft alle voorzieningen die er moeten zijn in een dorp. En dan zeker als je praat over een hoofdstad. Dat geldt zowel voor de sport als voor de middenstand, de winkels, de kwaliteitswinkels zijn er. Kijk, ook hier zie je wel, en het theater wat er staat, daar zijn we heel trots op. Nou, daar ben ik het niet mee eens, ondanks dat daar het gemeentehuis zit. Sluis is nog steeds de hoofdstad van de gemeente Sluis, omdat het ook de gemeente Sluis heet. Niet mee eens, Sluis is de hoofdstad. Heeft u daar nog iets aan toe te voegen? Nee. Duidelijk. Ja. Nou, ik denk het niet. Volgens mij is het Sluis zelf. Ze mogen blij zijn dat ze Sluis hebben. Kunnen ze ook nog het een en het ander veranderen in Oostburg. Met het geld van Sluis. Want Sluis is druk. In Sluis is het alle dagen druk. In Sluis ben je nooit alleen. Hier moet je zijn. In Sluis. Dat was me de stelling wel. De meningen zijn verdeeld. Het maakt veel uit welke woonplaats iemand komt en van welke kant het bekeken wordt. De gemeente heeft ook gereageerd en uitgelegd dat alle kernen meetellen en dat de taken zijn verdeeld. Vandaar het gemeentehuis in Oostburg, maar de raadsvergaderingen in Sluis.